Skouwborg de Lawaai in Drachten is het officieel iepenen. Dat zou al in oktober, maar toch een conflict met de bouwer roemde iepening grote vertraging op. Het had een hectische periode west. We moesten natuurlijk 260 voorstellingen plaatsen. In tenten, op locaties bij Uduna, bij de Friese Poort, zelfs in Sneek en Groningen. De theaters hebben ons geholpen. En dat is best een klus en dat hebben we gedaan zodanig dat het publiek er eigenlijk niets van gemerkt heeft. We hebben een hele tent, de Witte Lawaai, gebouwd. En we zijn natuurlijk ontzettend blij dat we weer in onze eigen lawaai kunnen werken en een feestje kunnen bouwen vandaag. Joen is de officiële opening, maar het publiek hoe daar zal een roenlieding krijgen door het nieuwe gebouw. Als theater, als schouwburg, als cultureel centrum is het eigenlijk een succesvolle tent. En omdat ze constant eigenlijk uit de muren braken, was constant te klein, werd dit gebouw constant aangepast. Ek mooi theater waard je het stilstaan bij de actualiteit. Je Bigeliks berekken je toneelspelers de extra kosten om de lawaaibouwer van Noorl in september voortstuurde vanwege minder bouwprestaties. Of de Skouwborg naar de beursmat is nog net zeker. De arbitragezaak rint nog. Ja, aha, aha. De nijbouw van de Lawaai had zo'n 20 miljoen euro kosten. Joet is de favoriet voor het nieuwe seizoen. De eerste reacties van de bezoekers binnen positief. Ik vind hem prachtig. De kleuren, ik hier wat meer lucht verwachten, vooral in de lietse room. Ja, ik ben geen architect, ik ben een kleurendeskundige. Dat is wat rondelijk, maar dit is wel heel mooi, ja. Het licht en dat het heel ruimtelijk is. Ja, en de andere was toch wel wat gedateerd en het is nou echt heel mooi opgeknapt.